Gefeliciteerd! De omzet van je bedrijf is in 1 jaar van 3 miljoen naar 5 miljoen gegaan. Een puikenprestatie. Maar wat zien wij veelal in de praktijk is dat ondernemers niet letten op de gemiddelde betaaltermijn van je debiteuren. Nou kom ik even met een voorbeeld. Stel je hebt een omzet van 3 miljoen en een betaaltermijn van 45 dagen. In dit geval kom ik met een voorbeeld waarbij de €370.000 rondzweeft. Hou je die 45 dagen aan als betaaltermijn en ga je naar een omzet van 5 miljoen, betekent dit per saldo dat er €600.000 rondzwemt of zweeft bij je klanten. Ja, dit is een behoorlijke druk op je liquiditeit. En in dit geval gaan we er gemakshalve vanuit dat de betaaltermijn 45 dagen blijft. Je ziet namelijk ook veelvuldig bij een omzetgroei dat de betaaltermijn wordt verhoogd naar misschien zelfs wel 60 dagen. Mijn tip: bereken voordat u opschaalt wat het doet met uw cashflow. Want een groei zonder cashflowcontrole is geen succes. Het is eerder een risico. Krijg uw cashflow op orde, sluit je aan bij Debt Group.